Mir ist noch manchmal der Mut voll. Oder manchmal ist mir das bloß genug. Manchmal würde ich sagen, das ging mir ein bisschen so auf die Natur. Aber gerade stil worden, dat doe ik helemaal. Dat ding is, wanneer die de moed vol is, dan heet zich dat waarschijnlijk al zo als wanneer je dol bent. Oder ik. Ik zei, oder ik treis me met, mis best de moed vol. Aber bezie die dingen, die vroeger, die vrienden, de uren rammen mij, die hoor je al zo en hier dat zo als wanneer ik dol zie. So wat is een mens wat de moed vol is en wat niet dol is en zien in mijn en de dingen die hoor je en die hieren dat op zo als wanneer je dol bent. Is zo'n mens is dat dol? Wie van jullie heeft een antwoord? Du gleich zo. Oké, dan deze vrouw. Een mens wat zegt, ik zie niet dol. Aber de lied wat rommel om zijn, hiet zich dat op alles zo als wanneer hij dol is. Met zo als hij reden heeft. Ook zoals am zit en zijn ogen. Als zo'n mens is dat dol. Du was aber sagen, du wirst nicht dol. Die niet gingen zei, aber du bist dol. Bist du dan dol oder bist du nicht dol? You know what? Dan bist du dol. Ja, dan zit du nicht dol. Wie kunnen dat veel gleich aufschätzen, wanneer we dol zijn? So, dan moeten we onze dingen gaan vragen. Hier zit die zo, als wanneer fällt sich die zo, als wanneer ik dol word. En dan zegt mijn kind, ik had maar in ervaring zelfs, dan zegt mijn kind, ja, mij fällt sich zo, du wirst dol. Wat helpt dat nu nog, wanneer ik zeg, ik word aber niet dol? Dat kind jet was, en is met dit in kop, dat papa is dol. En zo, wanneer du en ik van jou hier zitten en zeggen, ik leven, dat Jana, wat ik door gisteren bejein, die weer dol, dan is dat bij ons spannend dat hij weer dol. Dat krijg je nou wel Jana als je was, maar en mij en die hoort is dat dus van de dol is. En zo, wanneer dat bij mij en die niet dingen er hoort zo als dat wezen zijn, dan zijn we bestolen mensen. En zo dan moeten we verstaan wat je het rammen ons. De meeste mensen hebben een tekortkommenheid, of veel mensen hebben een tekortkommenheid en deze staat en nemen niet dat aan zoals dat is, maar wel dat zoals zij leven dat is. En zo willen we ons brieven. Oder had u en ik deze kritische instelling in ons? Veel meer in ons. We kennen dat vielleicht wie würde man sagen, we kriegen nach dem Pressure, geholfen nach Dol, aber in mij innerlich dan kijkt het al. Even onze dingen, you know, dan is de grote gevaar dat we gaan trouble met dol worden. Gleich stuur dat diene red, wat u te diene dingen reden is. Dat is een beetje dreig hier, of een beetje zo dolje direct hier. Hoeveel kan maar u en ik zeggen aan de dingen, nou nu doe mol. Nu doe mol. Dat je in je veel van, oh, ik zie al waar een hingerstal is. Dan je het in je veel van drekken. Dit mij voor wat je veel bijspellen brokken. Zo wat je nu en ik aan spreken. Wel, een paar danken. Woest u die schemen van die vriend, of anders in bekende, dat hier deed, waar u thuis te die dingen reden is? Woest u oké zijn met te die dingen, want u woest nu jaren liet spazieren voor, woest dan krijg zo reden als u thuis is? Want u en ik dat spelen, oh, nou dan moet ik eens anders reden, want ik wil nu jaren komen spazieren en reden te mijn dingen. Dan moet ik eens anders reden als wanneer ik thuis met een alleen zie. Je know, dan is waarschijnlijk al oorzaak dat u en ik wat op te fixen hebben in ons in het leven. En anderwijs, Tim, wat te brieven is, besonders, check nu waar we nu onze dingen checken. Zijn menen die dingen, zijn de geloten in onze gegenwart. Moet zij de kleine dingen spelen zij, kleine dingen de gleiche te toben. De gleiche te lachen. Dat een kind wat plus normaal of van natuur acte dat alle deze dingen nog veel meer daartoe. Donen men die dingen dat ook in onze gegenwart, of zijn zij dan anders als dit?
gerade Dinge von Natur, wann sie sehr verschieden sind, aber die gleiche zu vertalen. Sind sehr verschieden, möchten wir bei uns auch. Sie gleiche an Mom und Dad ihre Gegenwart zu sein. Sie gleiche dort zu sein, wo Mom und Papa sind. Wann sie von ihrer inneren Natur sich abstellen. Möchten wir das manchmal, wenn wir wohin kommen, dann gleiche andere Dinge wahrzunehmen. Die gleiche dann vielleicht eine andere Stufe zu sein. Wenn so etwas passiert, dann erst über zwei. Wenn wir uns briefen, sind unsere Dinge eingeholt in unsere Gegenwart. Haben sie ein bisschen Stockfurcht, nennen wir das vielleicht. Dus wenn sie nicht gelassen sind, was Papa, was Mama nu sagen oder denken. Sie spielen vielleicht nicht, wenn wir daheim kommen. Sie hier ab mit Toben, sie hier ab mit Lachen, so an alle ernsten Stellen.